Ja, we hebben eigenlijk un dia special para Departamento de Neurocirurgia aqui na Aruba. Patiënt aderente 2 dias passar com tumor in zijn cerebro, que estava echt doen een hoop klachten também, que eigenlijk mister dat een operatie rápido. E door die samenwerking con ons team com Utrecht, hebben we een professor die Holanda, que por essa operação AUE, com team die nos mes aqui na hospital, que tem experiência com o tipo de operação aqui, anche nós não temos essa operação aqui frequente, é algo que basta zeldzaam para nós fazer aqui na Aruba, pero com o time, com a kennis, com o team por essa AOE, com nós podemos operar paciente aqui na mês na Aruba, 5 meses de manda é paciente que eigenlijk afo, door qual que normalmente lo passa com uma situação assim aqui. Met een heel deskundige team eigenlijk kunnen opereren op de patiënt. Wat hij realiseerde me was dat het materiaal en het personeel hier best echt goed functioneert en werkt. En dat het alleen maar kleine extra's nodig zijn om echt de volgende stappen te kunnen maken. En dokter Laclais, die hier altijd deze soort operaties gedaan heeft, heeft duidelijk het team goed opgeleid. En we gaan nu nog complexere dingen kunnen doen in de komende maanden en jaren. Heel efficiënt ziekenhuis eigenlijk. Het is verbazend goed georganiseerd. Ik had het niet verwacht, om eerlijk te zijn. En wat ik dagelijks zie is dat het personeel zeer gekwalificeerd is, dat de motivatie van iedereen daar echt is en de patiënten echt goed verzorgd zijn. En niet alles is momenteel mogelijk hier op het eiland, maar dat gaan we echt dus verbeteren. De professor uit Nederland die hier nu is, Pierre Robbe, heeft vandaag een ingreep uitgevoerd, heeft de afgelopen week al patiënten gezien. En vandaag heeft eigenlijk het team laten zien dat ze hier heel goed opgeleid zijn en dat we samen hele mooie zorg kunnen neerzetten. Vorig jaar zijn we veelvuldig in gesprek geweest tussen het ziekenhuis van Aruba en het UMC Utrecht in Nederland. En we hebben hard toegewerkt naar een samenwerkingsovereenkomst die in november getekend is en in 1 januari ingaat en eigenlijk al direct vruchten afwerpt. We zijn nog niet daar waar we helemaal willen zijn en dan gaan we de komende tijd verder uitbouwen in samenwerking met het UMC Utrecht. En ik denk dat dat een enorme kwaliteitsimpuls is, maar ook voor heel veel mogelijkheden voor patiënten op Aruba gaat zorgen. Als je ziek bent, wil je dichtbij je familielid zijn. Dat gaat gebeuren, dat laten we zien en daarmee laat het HOH in ieder geval zien dat we er niet alleen heel goed voor staan voor onze mensen, maar ook voor de hele regio, dat wij een ziekenhuis zijn die echt dedicated zorg levert en ook topzorg levert. En daar ben ik heel trots op dat we dat met elkaar doen. Ik ben dus ook heel erg trots op de mensen die dat met elkaar hier vandaag weer hebben laten zien. Maar ook dat de UMC Utrecht in ons gelooft en dat we hopelijk nog hele mooie jaren met elkaar gaan doorbrengen om de beste zorg voor elkaar, voor onze patiënten neer te zetten.